Goedemorgen, broeders en zusters. Allemaal een gezegende Sabbat. Ik ben heel blij dat ik vanochtend in uw midden kan zijn. Het is voor mij de eerste keer dat ik bij jullie ben. En dat had eigenlijk al veel eerder moeten gebeuren. En het stond een keer op het rooster, maar toen had ik een ongelukje en toen kon ik helaas niet komen. Maar ik ben blij dat ik vanochtend hier in de Refugio kan zijn. En ja, een beetje nader kennis maken met jullie. Ik begrijp dat de meesten van de aanwezigen hier uit Curaçao komen. Ik was afgelopen september op Bonaire en op Curaçao voor de eerste keer, voor mij ook, omdat we bezig waren een documentaire te maken over de kerk. En die zal half december worden uitgezonden, waarin wat beelden zijn opgenomen hier in Nederland, maar ook op Curaçao, waar we bijvoorbeeld scholen als Coral Specht en Bonam hebben ontmoet. En ook bij de twee locaties van het ziekenhuis zijn geweest. Daar hoort u binnenkort meer over, maar het is een hele leuke reportage geworden die wordt uitgezonden op RTL 4. We hebben met elkaar gelezen uit Mattheüs 17, de eerste 5 versen. Is een heel bekend schriftgedeelte. Maar dat schriftgedeelte dat begint in vers 1 met 6 dagen later. 6 dagen later neemt Jezus, Petrus, Johannes en Jacobus mee in Overberg. Met andere woorden, er is iets aan vooraf gegaan. En dat lezen we in hoofdstuk 16. En daar lezen we dat Jezus onderweg is van het noorden van Galilea. Van Galilea. Op weg naar het zuiden, naar Jeruzalem, om daar het paasfeest bij te wonen. En terwijl ze onderweg zijn, stelt Jezus een vraag aan zijn discipelen. En die vraag is: wie zeggen de mensen dat ik ben? Even kijken, ja. Wie zeggen de mensen dat ik ben? En dan geven zijn discipelen hem verschillende antwoorden. Wat de mensen denken. En ze zeggen, sommige mensen denken dat u Johannes de Doper bent. Zult zich herinneren dat Johannes de Doper ineens uit de woestijn verscheen en hij verkondigde daar bij de rivier de Jordaan: het koninkrijk Gods is nabijgekomen. En dan ineens verschijnt daar Jezus en hij verkondigt diezelfde boodschap. Het koninkrijk van God is nabijgekomen. Nou, u kent de geschiedenis van Johannes de Doper. Hij doopte de mensen in de rivier de Jordaan op vergeving van zonden. Maar hij heeft ook de vinger gewezen naar Herodes. En heeft publiekelijk gezegd: datgene wat je doet in de relatie met de man van je broer, dat is niet in orde. En dat heeft hem uiteindelijk de kop gekost. Ja, letterlijk. En dan verschijnt daar ineens Jezus met diezelfde boodschap: het koninkrijk van God is nabijgekomen. En sommige mensen denken: zou dat, als ze daarvan horen, zou dat Johannes de Doper zijn die is opgestaan? Nee, zeg maar. Niet Johannes de Doper. Het is de Elia, de grote profeet uit het Oude Testament. Elia was door God geroepen in de tijd van koning Agab in het noordelijke rijk. Hè? Je had in het Oude Testament het noordelijke rijk en het zuidelijke rijk. Jeruzalem bevond zich in het zuiden, in het noorden, de hoofdstad Samaria. En koning Agab was koning in die tijd. En hij was getrouwd met Izebel. Izebel was een prinses uit Phoenicië, het huidige Libanon. Dus ten noorden van Israël. En Agab had haar getrouwd en zij was naar Samaria gekomen, de hoofdstad van het noordelijke rijk. Maar ze had haar godsdienst
meegenomen, geïntroduceerd in Israël. En ook Agab hing de Baal aan. En hij was een voorbeeld voor het volk. Dus heel Israël had zich gewend tot de Baalsdienst. Baal betekent ook Heer. Het was een zonnecultus. Het was een vruchtbaarheidscultus. En alles wat schandelijk was, was verbonden met deze cultus van de Baal. En Agab en Izebel hebben dat volk in afgoderij geleid. En dan verschijnt daar ineens de profeet Elia. En die zegt, laat de priesters van de Baal bij elkaar komen op de berg Karmel. En laat het hele volk vertegenwoordigd zijn. En dan zullen we zien wie werkelijk God is, wie werkelijk Heer is. De Baal of Jahweh, de Heer, de God van Israël. En zo gebeurt het. Daar op de Karmel daar verzamelen zich al die priesters en het volk verzamelt zich daar. En daar wordt een altaar gebouwd. En Elia geeft aan de Baalspriesters eerst de gelegenheid om te bidden tot hun God. En de God die het vuur zal aansteken van een altaar uit de hemel, dat zal de ware God zijn. En die Baalspriesters beginnen te dansen om het altaar en ze bidden tot de Baal, maar er komt geen vuur uit de hemel. En dat gaat zo de hele dag door. En op een gegeven moment wordt Elia daar een beetje moe van. En dan zegt hij tegen hen, misschien moet je wat harder roepen. Want misschien is die Baal van jullie wel in slaap gevallen. Dus roep wat harder. En ze worden nog fanatieker en ze dansen om dat altaar heen. En ze beginnen zichzelf te snijden zodat het bloed van hun lichaam afdruipt. En ze bidden tot de Baal naar er komt geen vuur uit de hemel. En dan tegen het uur van de middag, of heel belangrijk dat moment. Dan zegt Elia, nou is het genoeg. En hij laat daar, staat er met opzet, enkel in acht. Hij laat nog water over het offer en het altaar. En hij bidt tot de Heer, Jahweh. En wanneer hij bidt, dan daalt het vuur uit de hemel en verteert het offer en het hele altaar. En het volk roept uit, de Heere is onze God. Elia was een reformator, een hervormer. En als je nou het laatste boek uit het Oude Testament leest, Maleachi. Bijna aan het einde. Bijna de laatste vers. Dan staat daar de belofte, voordat de grote dag van de Heer zal komen, dan zal Elia terugkeren. En sommige mensen dachten, deze Jezus van Nazareth, dat is de Elia die ons beloofd is. Nee, zegt de andere. Hij is een van de grote profeten uit het Oude Testament, en Jesaja of Jeremia. En terwijl ze zo aan het praten zijn, keert Jezus zich tot zijn discipelen. En hij zegt, en jullie? Wie zeggen jullie dat ik ben? En dat is misschien wel de belangrijkste vraag die wij ons mensen ons kunnen stellen. Wie is Jezus Christus voor u? Natuurlijk is het Petrus die altijd als haantje het voorste het antwoord geeft. En hij zegt dan, u bent de Messias, de Zoon van de levende God. En Jezus maakt hem duidelijk dat het een belijdenis is, dat God het hem heeft ingegeven, maar hij begrijpt eigenlijk nog niet goed wat dat betekent. Dat Jezus de Messias is. De Zoon van de levende God. En dan gaat Jezus het ook uitleggen. Vanaf die tijd begon Jezus zijn leerlingen duidelijk te maken dat wij naar Jeruzalem gaan.
Ze zijn nog net naar Jeruzalem. Naar Jeruzalem moest gaan en daar veel zou moeten lijden door toedoen van de oudsten, de hoge priesters en de schriftgeleerden. Dat hij gedood zou worden, maar op de derde dag uit de dood zou worden opgewekt. Met andere woorden, Jezus zegt hier dat ik de Messias ben, de Zoon van de levende God. Dat houdt 3 dingen in. Dat ik zou moeten lijden, dat ik zou moeten sterven, maar dat ik op de derde dag zou worden opgewekt. En houd die 3 dingen even vast. Straks zult u het begrijpen. Lijden, sterven, opstaan. En daarna sluit Jezus dan af met een uitspraak die moeilijk te verklaren is. Moeilijk te verklaren. Hij zegt, ik zeg jullie zeker, sommigen van de hier aanwezigen zullen niet sterven voor ze de komst van de mensenzoon in zijn koninklijke heerschappij hebben meegemaakt. Met andere woorden, Jezus zegt, er zijn hier mensen aanwezig onder ons. Die zullen mij zien in mijn koninklijke heerschappij. Nou, veel Bijbelgeleerden die denken dat Jezus eerst sprak over zijn wederkomst in glorie en in heerlijkheid. Als we die kant op gaan, dan is het nog erg moeilijk wat Jezus zegt. Er zijn hier mensen aanwezig die in mijn koninklijke heerschappij zullen zijn. Dus ik denk niet dat Jezus hier sprak over zijn wederkomst, zijn terugkomst. Maar ik denk dat het gezien kan worden in het licht van wat er al volgt. Want dan lezen we 6 dagen later. 6 dagen later, wat gebeurt er 6 dagen later? Daar neemt Jezus Petrus, Johannes en Jacobus mee de berg op. En daar op de berg, daar wordt Jezus verheerlijkt. Ze zien Jezus in zijn koninklijke heerschappij. Zij zijn er getuigen van dat ineens daar die stem uit de hemel klinkt die zegt, deze is mijn zoon. In hem vind ik vreugde. Luister naar hem. En daar zijn 2 figuren aanwezig. Mozes en Elia, die met hem spreken. Hier zijn zij getuigen van Jezus in zijn koninklijke heerschappij. En ze zijn verbijsterd wat er overkomt, die stem die ze horen. Deze is mijn zoon. Hoort naar hem. Hebben we die stem niet al eens een keer eerder gehoord? Ja toch? Zie ik niet. Ja. Waar dan? Aan het begin. Bij de dood van Jezus. Dat was het allereerste begin van het openbare optreden van Jezus. Jezus komt naar Johannes de Doper, bij de rivier de Jordaan. En hij gaat naar Johannes toe en hij zegt, je moet mij ook dopen om de doel. En Johannes zegt, nee. Hij weet wie Jezus is. Hij zegt, ik heb je in de oude gedopen. En Jezus, die staat erop. Die zegt, hij moet gedoopt worden. Niet op vergeving van zonden, als een voorbeeld voor ons. En wanneer Jezus dan opstijgt uit dat water, dan breekt de hemel open en de Heilige Geest komt in de vorm van een duif op een leer en dan wordt er diezelfde stem gehoord, deze is mijn geliefde zoon. Hoor naar. Nou, wat gebeurt er? Hier gebeurt iets bijzonders. Vaak hebben we het over Jezus Christus als een naam. Maar dat woordje Christus toevoegen, Christus is eigenlijk geen naam, het is eigenlijk niet. Jezus wordt genoemd in het Hebreeuws de Messias,
hebben we ook. Jezus zegt, ik ben de Messias, de Zoon van de levende God. En dat Messias vertaalt zich in het Grieks in Christus. Messias, Christus is hetzelfde, één is Grieks, ander Hebreeuws. En wat betekent het? Het betekent de gezalfde. Even kijken of ik het krijg. Zal ik ook achter zien. Christus, Messias, gezalfde betekent altijd hetzelfde. Want wat hier gebeurt bij de doop van Jezus, dan breekt die hemel open en dan komt de Heilige Geest in de vorm van een duif op hem neer. Jezus wordt hier gezalfd met kracht en met de Heilige Geest. Hier wordt Jezus de gezalfde, de Messias, de Christus. Ja, hij was voorbestemd. Daarvoor is hij naar deze wereld gekomen om deze rol te vervullen. Maar het is hier bij zijn doop dat hij de Messias wordt. Dat hij de Christus wordt. Dat hij gezalfd wordt. Misschien kun je het vergelijken met onze koning, Willem-Alexander. Maar een vergelijking. Niet te verder. Willem-Alexander is onze koning, maar hij is niet altijd koning geweest. Voordat hij koning werd, was hij de kroonprins. Hij was de oudste, hij was degene die bestemd was om koning te worden. Maar hij kon zich pas koning noemen op het moment dat zijn moeder Beatrix afstand had gedaan. En pas toen zij haar handtekening had gezet, van dat ze afstand deed van de troon, en hem de koningsmantel werd omgelegd en hij zijn handtekening plaatste, toen pas kon hij zich koning van het Koninkrijk der Nederlanden noemen. En zo is het ook hier met Jezus. Jezus is naar deze aarde gekomen om de rol van de Messias, de Christus, de gezalfde te vervullen. Maar het is hier aan het begin bij zijn doop dat de Heilige Geest op hem neerkomt en hij gezalfd wordt met de Geest en met kracht, dat Jezus de Messias wordt. En dan klinkt die stem, dit is mijn geliefde. Dit is de Messias. Dit is de Christus. En dat was aan het begin. En nu zijn we aan het eind gekomen. En Jezus is op weg naar Jeruzalem. Jezus is op weg naar Jeruzalem om dat paasfeest bij te wonen. Maar hij weet dat dit de laatste keer is dat hij naar Jeruzalem gaat. Jezus weet wat hem te wachten staat aan het eind van die weg. Hij weet dat hij zal moeten lijden en zal moeten sterven. En dan wordt hij hier bevestigd in waartoe hij naar deze aarde is gekomen. En de stem van de Vader wordt gehoord. Deze is mijn zoon. Het is een bevestiging voor Jezus om die weg te gaan naar Jeruzalem. En wetende wat daar stond te gebeuren aan het eind van die weg, kan ik me voorstellen dat Jezus die weg is gegaan, zoals we zeggen in Nederlands, met een lood in de schoen. Denk ik niet. Wetende wat er verwacht. Wanneer Jezus die weg is gegaan in Jeruzalem is aangekomen, dan lezen we hoe Jezus met zijn discipelen naar de hof van Getsemane is geweest. En waar hij tot 3 maal toe gebeden heeft: Vader, indien mogelijk, laat deze drinkbeker aan mij voorbij gaan. Maar indien niet. Niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Jezus is die weg gegaan met lood in de schoenen. Wetende wat op te wachten stond, dat hij zou moeten lijden, dat hij zou moeten sterven. En hier vinden we een bevestiging van de Vader, dat hij daarom naar deze aarde is gekomen. En ik ben zo dankbaar
dat Jezus niet weggegaan is. Want hij deed het. Gedreven uit liefde voor mensen. Liefde voor u, voor mij. Nou is het heel interessant om de evangelie soms te vergelijken. En als je het Lucas-evangelie erbij pakt, ik vind dat in Lucas hoofdstuk 9, dan lezen we daar van het onderwerp van gesprek van Mozes en Elia, wat ze met Jezus hebben gehad. En dat is wel interessant om te weten, denk ik. Er verschijnen daar Mozes en Elia, ze praten met Jezus. En waar hebben ze over gesproken? Lucas vertelt het. Hij zegt het in Lucas 9, vers 31. Deze, Mozes en Elia, in heerlijkheid verschenen, spraken over zijn uitgang die hij te Jeruzalem zou volbrengen. Andere vertaling zegt, zij spraken over zijn levenseinde die hij te Jeruzalem zou volbrengen. Met andere woorden, Mozes en Elia spreken met Jezus over wat er in Jeruzalem zal gaan gebeuren. Zijn lijden, zijn sterven. Ze bemoedigen hem om die weg te gaan. Ja? Het is heel interessant om even het Grieks erbij te pakken. U weet, het Nieuwe Testament is in het Grieks geschreven. En dan staat daar letterlijk, deze heerlijkheid verschenen spraken over zijn exodus, die hij in Jeruzalem zou voorbereiden. Zij spraken over zijn uitgang, staat hier, levenseinde vertaald een ander. Maar zij spraken over zijn exodus. Nou, als u het woord exodus hoort, waar moet u dan aan denken? Aan het boek Exodus, denk ik. Hè? We hebben een heel Bijbelboek wat heet Exodus. En wat wordt er ons verteld in dat boek Exodus? Daar wordt ons verteld dat Mozes naar de machtigste koning van die tijd gaat in opdracht van God. En hij zegt tegen hem, laat mijn volk gaan. U kent de geschiedenis, ik ga hem niet helemaal vertellen. Maar de farao wil dat volk niet laten gaan. En dan krijgen we de geschiedenis van die 10 plagen, de ene plaag na de andere. En wat is de 10e plaag? De eerstgeborene in elk huis zal sterven. Want de engel des doods, staat er, de engel van de dood, zal door het hele land trekken. En de eerstgeborene in ieder huis zal sterven, tenzij er bloed aan de deurposten is aangebracht. Dan zal de engel van de dood eraan voorbij gaan. Dat is het woordje. Pesach, voorbij gaan. En Israël krijgt opdracht om in die nacht een lam te slachten en een maaltijd voor te bereiden. En de bloed van de lam moet aan de deurposten gesmeerd worden, zodat de engel des doods voorbij zal gaan. En ze moeten de maaltijd die bereid is, haastiglijk eten. Zo staat het. Met andere woorden, ze moeten klaar zijn om te vertrekken. Ze moeten snel eten. Want heel Egypte is die nacht een dodenhuis geworden. Maar Israël is er aan ontsnapt. Ze zijn er levend uitgetrokken. Dit was de nacht van hun bevrijding, van hun verlossing. Die nacht zijn ze uitgetrokken op weg naar het beloofde land. Heel Egypte was een dodenhuis geworden, maar zij zijn er levend uitgetrokken. Exodus, leven uit de dood. Bevrijding. En wanneer hier dan wordt gezegd dat Mozes en Elia samen spraken met Jezus
over zijn exodus die hij in Jeruzalem zal brengen, dan ging het niet alleen om zijn lijden en om zijn sterven, maar dan hebben ze ook met hem gesproken over de belofte die gegeven is, dat hij zou opstaan uit de dood. Exodus, leven uit de dood, bevrijding, opstanding, leven. Dat Jezus niet alleen zou sterven aan het kruis, maar dat hij de dood ook zou overwinnen. En als we het van dat perspectief bekijken, dan krijgen de aanwezigheid van Mozes en Elia ook veel meer betekenis. Want wie was Mozes? Wie was Mozes? Mozes was de man van de Exodus. Hij heeft het aan de lijve meegemaakt dat ze die nacht er levend uitgestoken zijn uit Egypte. En hij heeft hen gebracht tot aan de grenzen van het beloofde land. Hij mocht het beloofde land niet binnengaan. Vanaf de berg Nebo, het huidige Jordanië, heeft hij Mozes dat beloofde land laten zien. Ik ben daar geweest op de berg Nebo. En vandaar heb je een prachtig uitzicht over dat beloofde land. Je ziet, als je daar kijkt, zie je daar links, zie je daar de Dode Zee in de verte. En je ziet het land en het gebergte voor je liggen naar het noorden toe. Maar Mozes mocht dat land niet binnengaan. Het volk zou binnengaan, maar Mozes niet. En de overlevering zegt dat hij daar op de berg Nebo gestorven is. Maar als je het Nieuwe Testament leest, dan lees je dat Mozes niet alleen gestorven is, maar dat God zelf, Michael, wie is God gelijk, betekent dat God hem heeft opgewekt uit de dood. Met andere woorden, Mozes is iemand die geleefd heeft, die gestorven is, maar God zelf heeft hem uit de dood doen opstaan. En wie was Elia? Elia was de profeet die op een gegeven moment zijn profetenmantel aan zijn opvolger heeft doorgegeven, aan Elisa. En terwijl ze samen door het land liepen, toen verscheen daar ineens een vuurgewaar. En die heeft Elia opgenomen, zo wordt het verteld, in de hemel. Met andere woorden, Elia is de man die niet gestorven is, die is opgenomen in de hemel. En zo zien we dat dit gedeelte niet alleen een bemoediging is voor Jezus op zijn weg naar Jeruzalem, maar het is ook een belofte voor ons. Want we zien hier als het ware het koninkrijk Gods in miniatuur. Want als straks Jezus zal komen op de wolken des hemels, om de zijn te claimen, dan zullen daar degenen zijn die in het geloof gestorven zijn. En zij zullen net zoals Mozes opgewekt worden. En dan zullen zij zijn die leven en die verwachten de komst van de Heer. Zij zullen in het punt des tijds veranderd worden. En samen met degenen die opgestaan, samen zullen we de Heer tegemoet gaan in de lucht. Deze enkele licentie. Dus dit is ook een belofte en bemoediging van ons dat we mogen uitkijken naar die grote dag, wanneer dat koninkrijk van God werkelijkheid zal worden. En we hem weer zullen zien van aangezicht tot aangezicht. Misschien is dat wel de reden waarom het christelijk geloof zo krachtig is. Want Jezus is niet dood. Hij leeft. Hij is ten hemel gevaren om een werk voor ons te doen in het hemels heiligdom. En als hij klaar is, komt hij terug om ons tot zich te nemen. En je kunt naar de graven gaan van andere grote religieuze
leiders of stichters van godsdiensten, maar ze zijn allemaal gestorven. Maar het graf van Jezus is een leeg graf, want hij is niet dood, hij is opgestaan. Hij heeft de dood overwonnen. En dat is een reden voor ons om hoop te hebben, om naar de toekomst te kijken. Want in het geloof van Jezus Christus mogen wij mede-overwinnaars zijn met hem. Niet in eigen kracht, maar om wat hij voor ons gedaan heeft. En daarom mogen we kijken naar de toekomst. Onze ogen gericht houden op Jezus Christus. Die niet alleen voor ons geleden heeft, niet alleen onze plaats heeft ingenomen toen hij de straf op de zonde droeg aan het kruis, maar die ook de dood overwonnen heeft. En die zal terugkeren om u en mij te brengen in zijn koninkrijk. En als we dat geloven, want dat was die centrale vraag. Wie is Jezus voor u? Als hij voor u, uw verlosser is, uw bevrijder is, degene die voor u gestorven is, geleden heeft, gestorven is en is opgestaan, dan mogen we ook die woorden op onszelf toepassen. Want dan zegt God tegen u, ook jij bent mijn geliefde zoon. Jij bent mijn geliefde dochter. Door het geloof in Jezus Christus. En zijn naam. Amen. Hidayah